Terwijl we gisteren Roepingenzondag hebben gevierd en daar het evangelie centraal stond van de goede herder, is er vandaag opnieuw een verhaal over die herder. Alleen twee beelden. Twee beelden die los van elkaar lijken te staan. En toch, de evangelist heeft ze aan elkaar gekoppeld in één verhaal. Eerst zegt Jezus dat hij door de deur binnengaat. De herder van de schapen gaat door de deur binnen en de schapen worden door hem dus naar buiten geleid, naar groene weiden. Maar even later zegt hij niet dat hij door de deur in en uit gaat, maar hij zegt: ik ben de deur van de schapen. Hoe kun je nu door een deur in binnen gaan en tegelijkertijd die deur zijn? Wel nu, dat geldt voor Jezus. Jezus gaat als het ware door zichzelf binnen. Hij is het die binnengaat in de hemel, niet omdat iemand anders hem de deur opent, maar hij doet het zelf. We hebben hem deze dagen horen zeggen: niemand neemt het leven van mij af, ik geef het zelf om het ook zelf weer terug te nemen. En dat kan hij omdat hij één is met de Vader. Jezus gaat inderdaad de hemel binnen en hij is degene die ons binnen leidt. Hij is degene die ons de deur wijst die hij zelf is. Zoals hij ook van zichzelf kan zeggen: ik ben de weg. De weg is dat waar je op loopt, de weg wat je naar een doel leidt. En tegelijkertijd zegt hij dat dit dat doel ook is. Ik ben ook het leven. Ik ben de weg, de waarheid en het leven. Jezus is dus een herder die bij ons wil zijn. En hij zegt dat zijn schapen hem kennen. Dat ze zijn stem herkennen en hem volgen. En dat is het diepe geheim van de evangelisatie. De kerk, de priesters, maar in feite ook alle gelovigen hebben de opdracht het evangelie uit te dragen, te verkondigen. Maar wij kunnen niemand bekeren. Wij kunnen niemand het geloof geven. Dat is iets wat God doet. Maar de kerk heeft de opdracht te spreken in naam van Jezus. En dan blijkt dat in die verkondiging de stem van Jezus klinkt. En dat mensen niet zozeer ja zeggen tegen de verkondiger, wie dat ook is, maar tegen Jezus, er gehoor aan geven en hem volgen op zijn weg. Om door hem in en uit te gaan en het leven te vinden. Jezus zegt over ons, gelovigen, die hem willen volgen: als iemand door mij binnengaat, zal hij worden gered. Hij zal in en uit gaan en weide vinden. Wat is dat in en uit gaan? Wel nu, als een schaap de schaapskooi binnengaat, is dat een plek waar het schaap veilig is, waar het tot rust kan komen, waar het niet bang hoeft te zijn. Het is een ommuurde, veilige plek. En zo mogen wij plekken vinden waar wij ons veilig mogen weten, waar wij ons geen zorgen hoeven te maken, waar we tot rust kunnen vinden. Momenten zoals deze. Momenten van gebed en met name de Eucharistie. Natuurlijk hebben wij een hoop zorgen en willen wij bidden voor veel mensen. Maar het zou vreemd zijn als wij alleen maar bezorgd zijn. Want dan zouden we niet geloven in hem die voor ons zorgt. Juist in het gebed mogen wij ingaan, binnengaan in hem en aan zijn zijde zijn, zoals Johannes de Doper bij de Eucharistie tegen de borst van Jezus aanlag. Wij mogen ons laten voeden door zijn woord, ja, door hemzelf. En dan zullen wij ook weer uitgaan. We zullen de wereld ingaan. De wereld die open ligt. De wereld waar voor een christen geen grens is. Het is niet dat wij zeggen: ja, we zijn alleen voor mensen die Nederlands spreken, of mensen die zus of zo zijn. Het is zoals in de eerste lezing vandaag. Petrus die zich roepen weet om naar Caesarea te gaan. Naar een heiden. En bij die heiden ziet hij dat God werkt.
En hij vertelt later aan de mensen in Jeruzalem, toen ik daar was, kwam de geest over deze heidenen, net zoals over ons in het begin, met Pinksteren. Ook wij mogen uitgaan en weten dat God velen roept. Maar God roept ook juist door mensen. Een bijzondere, juist van de menswording van Jezus, is dat hij mens wordt. En dat hij door mensen heen ook tot mensen wil spreken. Niet om bij degene die roept en spreekt te blijven staan. Maar om vervolgens binnen te kunnen gaan in die intieme relatie die hij zelf met ieder van ons wil hebben. Jezus, onze goede herder. Laten we hem volgen.